Astrid, geweldig dat we deze podcast kunnen doen. Het is eigenlijk de voortzetting van een gesprek dat we begonnen zijn bij de eerste Limburgse Erfgoeddag. In Heerlen. Ja, in Heerlen. Ja. Dus, en toen hebben we de belofte uitgesproken om dit snel eens opnieuw te doen. Dat is ondertussen een aantal maanden geleden, waarvoor excuses. Maar wel fijn dat we hier zitten in het Maastricht Museum. Ja, welkom. Voordat we over het museum babbelen en misschien ook nog over het Natuurhistorisch Museum, laten we eventjes stilstaan bij jouw achtergrond. Te beginnen met, wat heb jij gestudeerd? Oké, ik heb kunstgeschiedenis gestudeerd in Groningen. Ja, officieel heet dat kunstgeschiedenis, architectuurgeschiedenis en archeologie, KAA, hele mond vol. En daar heb ik mij gespecialiseerd in materiaal-technisch onderzoek. Dus ik was eigenlijk altijd geïnteresseerd in de vragen die beginnen met hoe. Hoe is het gemaakt? Hoe kom ik daarachter? Veel onderzoek gedaan met infraroodreflectografie, röntgen, monsteronderzoek, dat. En dat helemaal toegespitst op een kunstenaar waar op dat moment weinig van bekend was, Lucas van Gassel. En daar eigenlijk een eerste oeuvre-catalogus van aangelegd, een eerste aanzet tot. En van daaruit ben ik verder gegaan met de opleiding voor restaurator. Restaurator Oude Kunst bij de Stichting Restauratieatelier Limburg in de Wiebegaal, de Schal. Die zit nu bij de Universiteit van Amsterdam, destijds nog in Maastricht. Dus toen was ik ineens restaurator. Ja. En wat was je eerste job? Eigenlijk als restaurator of dat was nog deel van je studie? Nou ja, ik heb 4 jaar kunstgeschiedenis gedaan, daarna 5 jaar de restauratieopleiding. Dus dat is een hele lange studie. Ja. Ik ben daarna eigenlijk op mijn stageplek in Enschede bij het Rijksmuseum Twente ben ik bij een tentoonstelling begonnen, ook wel als onderzoek op zaal. Ook weer met infraroodreflectografie. En van daaruit ben ik eigenlijk op verschillende plekken beland, verschillende musea. Ja. Veel achter glas gewerkt, in aquaria, op zaal. En eigenlijk van daaruit ben ik het onderwijs ingerold. Oké. Ja. Dus voordat je als conservator, curator bent begonnen, heb je eerst onderwijs gegeven? Ja, dat is misschien nog wel een mooie zijweg. Ik ben eigenlijk al super gefocust sinds mijn 12e. Dus sinds mijn 12e wilde ik restaurator worden. Ja. Ik had Lam Gods gezien in Gent, samen met mijn opa. Dat had zoveel indruk op mij gemaakt dat ik maar 1 doel had. En dat was leren schilderen als Jan van Eyck. Okay. Dus ik ben ook met mijn 12-jarig brein, dat moet je even meenemen, naar de Jan van Eyck Academie in Maastricht gegaan. Nou, this is the place to be. Maar dat bleek niet zo te zijn. Dus toen was ik wel heel erg teleurgesteld. Toen heeft mijn vader me meegenomen naar een restauratieatelier. En daar zag ik dus mensen bezig met retoucheren aan hele oude schilderijen. Ja. En toen dacht ik, die weten wel hoe Jan van Eyck heeft geschilderd. Dus vanaf dat moment heb ik eigenlijk mijn hele opleiding afgestemd op het doel, ik moet naar die opleiding. Ja. Was je toen ook in Gent gaan kijken toen ze de restauratie van het Lam Gods hebben gedaan? Ja, natuurlijk. Ja, toch maar even vragen, want dat was een hele mediagebeurtenis natuurlijk. Ja. Dus het was echt een super focus. Ik was super blij dat ik op die opleiding terecht kwam, want het was een hele strenge selectie. Blij dat ik klaar was, want dat was natuurlijk heel lang. En ik vond restaurator zijn super gaaf. Onderzoek doen misschien nog wel gaver. Maar het was ook wel heel erg solistisch. Heel erg alleen. En het is vaak achter glas. Mensen worden geweerd. Wel tot mensen mogen kijken, maar het is weinig interactie. En ik ben eigenlijk daar begonnen achter dat glas om mensen binnen te laten. Om ook te laten zien wat houdt het nou in restaureren en wat houdt dat onderzoek in. En van daaruit ben ik eerst bij universiteiten terechtgekomen als universitair docent. Ja. Lesgeven in Groningen en Amsterdam. Niet alleen over onderzoek, maar ook hoe breng je nou zo'n complex verhaal over op het publiek en wat komt erbij kijken. En ik heb nog gewerkt in Antwerpen bij de academie daar. Dat was destijds de restauratieopleiding. En zij wilden ook de stap maken naar de universiteit om de opleiding level up te krijgen. Ja. Daar heb ik aan meegewerkt en van daaruit ben ik nog verder het onderwijs ingerold. En toen ben ik voor de klas gaan staan op een middelbare school. Oh ja. En toen heb ik het eigenlijk gedeeld. Dus part-time lesgeven en part-time restaureren als zelfstandige. En ik vond dat lesgeven echt superleuk.
Want ik kon vertellen over erfgoed, kunstgeschiedenis. Ik deed er ook beide, dus kunstgeschiedenis en tekenles bij de eindexamenklasse. Super gaaf. Want hoe maak je nou een steltje tieners die echt geen zin erin hebben, hoe krijg je die toch enthousiast? Hoe kun je ze toch meekrijgen, ja. En dat ze ook dat eindexamen halen, want dat eindexamen is echt niet makkelijk. Het is echt wel heel pittig. Vond ik een hele leuke uitdaging, heb ik ook met heel veel plezier gedaan. 10 jaar lang in Gulpen bij het Sofianum. Ja. En in Meersen bij het Stella Maris. Heb ik ook heel veel geleerd over die doelgroep, maar ook over wat blijft nou hangen als je een verhaal vertelt. En hoe balanceer je feitjes met een verhaal aankleden en iemand proberen mee te nemen en het proberen te begrijpen. Dus dat vond ik heel leuk. Na 10 jaar ben ik uit het onderwijs gestapt en toen ben ik weer richting archeologie gegaan. Toen heb ik bij restauratieatelier Restaura gewerkt in Heerlen en dat is echt gespecialiseerd in archeologie en de restauratie van archeologie. Super gaaf, daar heb ik meer in de directie gezeten, dus het leiden van het restauratieatelier, maar ook een atelier eigenlijk uit de onbekendheid naar het publiek brengen. Ja. En wat komt erbij kijken en wat betekent dat voor het personeel en betekent dat voor het werk? Wat deel je met het publiek? En dan helpt het enorm dat je het moeilijkste publiek al hebt gehad, namelijk tieners. Ja, precies. En dat heb ik 5 jaar gedaan en na corona, toen ben ik hier terechtgekomen. En dat was nog net voordat het Maastricht Museum er was. Ja, want het was in 2022, november, ben ik hier begonnen. En Wim Hupperits, nieuwe directeur, was toen in april begonnen. Ja. En ik weet nog heel goed, de gesprekken waren voorbij en ik was het geworden. En toen lieten mij het gebouw zien en toen stonden we op de eerste verdieping. Toen zat Koffielovers er nog. En de leestafels met kranten en tijdschriften van de bibliotheek. Toen zeiden we hier gaat het gebeuren, het Maastricht Museum, hier mag je los. Dit wordt een museum. Dit wordt een museum. Zag je dat dan meteen voor je op dat moment of was het toch even slikken? Het was wel slikken, omdat ik ook meteen een deadline kreeg. Oké. April dat is vriendelijk van Wim, maar oké. Ja, in april 2023 moet het eerste deel open. Ja, en we willen graag ook iets met 1673, want dat is dan een jubileumjaar. Daar willen we ook een tentoonstelling. Dus we willen een deel vaste collectie dan af, maar ook al een tijdelijke tentoonstelling met publicatie. Toen moest ik wel even slikken, toen ik dacht, werk aan de winkel. Ja. Maar ik had ook wel meteen zinnen en ideeën. Ja, ik denk ideeën, dat is waarschijnlijk nog een van de allerbelangrijkste dingen. Want als je niet weet hoe je het moet aanvatten, je kan wel denken over een tijdelijke expositie. Ik vond het rampjaar prima. Maar dan de vaste collectie. We zitten hier voor een deel in de vaste collectie. Het is misschien op beeld niet heel duidelijk te zien. Waar komen alle stukken die ik hier in de vaste collectie zie, waar komen die vandaan? Die komen uit de collecties die wij hier beheren. Dus die zaten al in het archiefdepot? Ja, en dat was eigenlijk de hele slimme zet, of de hele slimme gedachte van Wim. Er is natuurlijk al heel lang een discussie geweest over een Maastricht Museum. En waar moet dat dan komen? Heel veel discussies zijn erover geweest. En Wim heeft eigenlijk de knoop doorgehakt van de collecties zijn al hier. Waarom doe je dat niet in dit gebouw? Ja. Hier zitten we. Ik heb er natuurlijk absoluut niet alleen gedaan. Hè. Er is een heel groot team bij betrokken. Niemand is een eiland, zeker niet in de erfgoedwereld. Nee. Dus toen ik hier kwam, waren er al collega's en die hadden al allerlei ideeën. En die kennen natuurlijk de collecties ook van binnen en van buiten. En daar ben ik eigenlijk mee gaan zitten. En het idee was, we hebben schitterende collecties hier in huis, maar je ziet ze nooit. Er werden hier af en toe kleine expo's georganiseerd. Maar echt eens goed uitpakken en laten zien dat gebeurde niet. Ja. Dus dat was onze inzet. We willen zoveel mogelijk uit onze eigen collecties op zaal laten zien. Ja. En het is Maastricht Museum, dus we willen ook vertellen over Maastricht, de ontwikkeling van Maastricht. Wat is hier allemaal gevonden? Collecties zijn natuurlijk voornamelijk archeologie en keramiek. Dat zijn onze 2 grootste collecties. Dus daar hebben we uitgeput. En dat is eigenlijk wat je hier om je heen ziet. Ja, het is een prachtig, op kleinere schaal natuurlijk, historisch museum. Ja.
Wat is de reis van de bezoeker? Is dat vooral een chronologische reis die ze maken? Is dat de bedoeling? Nou, we hebben gekozen voor een tijdlijn. Ook weer met het idee, we moeten een breed publiek kunnen benaderen. En tijdsperiodes zijn voor heel veel mensen toch wel moeilijk van wanneer Franse revolutie, wanneer was dat? En middeleeuwen, wanneer beginnen die, wanneer eindigen die en hoe zat het ook weer met die Romeinen? Dus we hebben ervoor gekozen, laten we gewoon een tijdlijn aanhouden zoals iedereen dat eigenlijk op de basisschool en middelbare school ook heeft. Dus iedere vitrine gaat eigenlijk gepaard met een kleine tijdlijn. Waar zitten we? Ja. Wat voor een tijdsperiode is dat? Daar nemen we de mensen mee aan de hand. We maken ook grote banieren dat je ziet, ik ben in de prehistorie, of ik ben in de Romeinen, ik ben in de middeleeuwen. Maar het is niet zo dat je als bezoeker nou per se van de ene vitrine naar de andere moet. We laten iedereen vrij. Dat hangt ook samen met dit gebouw. Het gebouw van Jo Koenen, gebouwd als openbare bibliotheek. En het is een gebouw eigenlijk zonder heel weinig muren. Met heel veel glas. Het is heel erg open. En als museumfanaat wil je natuurlijk meteen doosjes gaan creëren om muren, klimaat, licht, om dat allemaal te kunnen beheersen. Nou, dan ga je een gevecht aan met een gebouw wat je niet gaat winnen. Nee, natuurlijk. Dus dat hebben we ook niet gedaan. Dus we hebben de openheid behouden, waardoor we ook mensen vrijlaten in het bewegen door het gebouw. Dus het kan zijn dat iemand de middeleeuwen even skipt en later denkt, verrekt, daar is ook nog een zaal. En dan toch nog even terugloopt. We krijgen daar, het is gewoon een test. Alles wat we doen is een experiment, dat we kunnen aanpassen. We krijgen daar heel veel positieve feedback over. Dat mensen zoiets hebben, ik vind het wel fijn dat ik steeds zicht heb op de begane grond. Of ik hoor dingen uit de bibliotheek. Of dat mensen vinden die openheid fijn. Ja. Dus dat moeten we vooral niet tegen gaan spreken. Nee. Soms is het met een tijdelijke tentoonstelling dat je denkt van, hoe krijg ik de mensen de trap af of de trap op? En dan bevragen we de mensen gewoon, wat heb je daarvoor nodig? Ja. En dan nemen we stapjes en proberen we dat weer uit. Want jullie zitten echt nog in die start-up fase natuurlijk, hè, waar dat er ook heel veel ruimte is voor experimenten. En ook veel ruimte is om op te vragen bij de mensen die het museum bezoeken wat hun ervaring is. Ja. Als je nu, en dat is nog niet eens zoveel jaren geleden, terugkijkt, je staat aan de vooravond van zo'n museum en je blikt terug. Is het geworden wat je ervan gedacht had? Minder of meer? Ja, ik ben ontzettend trots op wat we hebben neergezet. Vooral omdat ik dan steeds terugdenk naar die koffielovers wat hier nog zat. Ja. En wat er nu is, ben ik super blij. Ik ben blij dat we met het team, als er heel veel kennis zit, toch steeds komen tot een goede keuze. Want het zijn eigenlijk steeds maar keuzes die je maakt. Hè? De bezoeker ziet eigenlijk alleen maar keuzes die wij maken met het team. En we proberen steeds een goede lijn te pakken. Dus niet te veel te willen, want het wordt al snel te veel informatie, te veel objecten. Hoe houden we de focus vast? Wat willen we nou eigenlijk vertellen? Moet dat met zoveel woorden? Kan dat ook niet met een object dat je dat vertelt of met audio? Daar ben ik wel... daar ben ik echt wel trots op. In dat opzicht niet zo heel anders dan publiceren, waar je maar een beperkt aantal woorden mag gebruiken. En schrijven is altijd schrappen, kill your darlings. Dus je gaat daar wel door een vergelijkbaar proces met wat je misschien ook voor het onderzoek dat je gedaan hebt, voor een stuk al gewoon was, nog lang voordat je zelfs in educatie zat. Ja. Want ook daar is keuzes maken heel belangrijk. Zeker. Ja, want je wil... ik heb onlangs ook weer een artikel geschreven over de oud-conservator van het Natuurhistorisch Museum, Wilhelmina van der Geijn, oftewel Mien Minus. Ik zat op 2000 woorden en ik mocht er maar 800. Ja, dus dat sneuvelt er heel veel. Ja, voor een bepaald boek over vrouwengeschiedenis. Ja, zeker, ja. Maar ik vind altijd, alles wat sneuvelt, gooi je het niet weg. Ja. Want het kan op een andere manier terugkomen. Ja, en dat doen we hier ook. Eigenlijk met de vitrines die je hier ziet, je maakt eigenlijk ook composities. En je kijkt, is het goed zichtbaar? Is het aansprekelijk? Is er een object bij wat echt een shiner is? Is er eentje bij die echt gewoon een vulling is, omdat het ook misschien in een serie moet of in een bepaalde hoeveelheid moet? Wat de ene keer werkt, werkt de andere keer niet. Maar
dat is een idee wat dan weer op Ja. de plank ligt voor een volgende Ja. keer. Ja. Ik zou je bijna vragen naar wat je toekomstperspectief is op het Maastrichtmuseum, maar je zit natuurlijk nu met de grote renovaties bij het Natuurhistorisch Museum die gaan gebeuren. Ja, want dat is wel een interessante ding aan mijn job. Ik ben hier hoofdconservator van het Maastrichtmuseum, maar ook van het Natuurhistorisch Museum. Ja, dat is natuurlijk super spannend, want hier hoefde eigenlijk niks te gebeuren qua verbouwingen. Ja, koffielovers en de keuken moesten uit, maar het was vrij simpel. En het Natuurhistorisch Museum, dat wordt heel spannend, want je moet, we zijn nu, hebben alle depots leeggehaald in het museum. Maar strakjes gaat ook het museum dicht en dan moet de vaste collectie ook allemaal uit. En dan gaan ze echt aan het gebouw aan de slag en moeten we opnieuw gaan inrichten. Dus dat is ook weer heel erg spannend, maar ook super tof, omdat we daar, juist omdat je dan echt grote stappen moet nemen en je zo'n depot leeghalen, dan ontdek je schatten. Dat is ongelooflijk. Ja. En dan leer je een collectie weer. Ja, ik leer hem echt kennen, maar collega's leren hem opnieuw kennen. Ja. Waardoor je ook weer ideeën krijgt. Het draagt ook bij aan het in stand houden en ook verruimen van dat institutioneel geheugen. Hè? Dat is toch een van de dingen, zeker voor een museum dat al zo lang bestaat. Er gaan altijd dingen verloren, omdat de ene generatie volgt de andere op en niet al die kennis wordt overgedragen, zeker als het gaat over de collectie. Ja. En je ziet ook in die collectie zie je echt een verschil. Als jaarring en een boom zie je dat ook in die collectie. Ja. Het is begonnen als een natuurhistorisch genootschap. Allemaal mensen die super geïnteresseerd zijn in de natuur. Vaak een heel ander beroep hebben, maar zich bijna wetenschappelijk toeleggen op een bepaald onderdeel. Gaan verzamelen en dat aan elkaar gaan tonen. Dat zie je ook in de collectie, dat er bepaalde collecties heel specifiek, maar daardoor een beetje een eilandje. Dan zie je aan het begin dat er allemaal eilandjes naast elkaar. Ja. En dan zie je, zo vooral na de Tweede Wereldoorlog, dat er een soort herschikking komt. En mensen gaan proberen dingen samen te voegen, ook dingen afstoten van nee, maar dat hoort niet in ons museum thuis. En dan zie je zo'n collectie groeien en dan zie je daar ook een wetenschappelijkheid in ontstaan. Ja. Nu met al die collecties uit huis brengen, kom je al die jaarringen tegen. Ja. Maar dan kom je eigenlijk in een periode van nog geen 4 jaar, iets meer uit, tegen dat het heel zijn beloop heeft genomen, 4, 5 jaar, waarin dat je een nieuw museum opstart en een ander museum een volledige renovatie, herpositionering moet laten doorgaan. Dat is best wel pittig. Ja. Weinig mensen maken dat op zo'n korte termijn mee natuurlijk. Ja, dat is heel erg pittig. Ja. Soms ook te pittig, moet ik ook heel eerlijk zeggen. Ja, klopt. Want je wordt 2 verschillende werelden opgetrokken in zekere zin. Ja, ik zit soms in een spagaat. Ja. En dat maakt het wel moeilijk. Wat ik wel steeds ook aan andere mensen probeer uit te leggen, de conservatoren in mijn team, die zijn natuurlijk super gespecialiseerd. Zeker. Die zitten op een collectie, hè? De John Jacht, paleontoloog, we hebben Becky Desjardins, bioloog, we hebben Dylan Bastiaans in het dat zijn allemaal specialisten. Mm-hmm. Hier net zo, Sjoerd Aert, archeoloog, we hebben Juus Mines. Dus allemaal specialisten. Ik beschouw mij steeds als een soort brug. Ja. Ik ben vanuit de kunstgeschiedenis en vanuit de restauratie gewend om allerlei disciplines bij elkaar te brengen. En zo zie ik het eigenlijk ook in mijn team. Dus als we bijvoorbeeld zitten met het team van het NAM om nieuwe verhalen, dan zitten dat Dylan en Becky en John en die ratelen en er komt van alles uit. En we hebben nog dit en we hebben nog. En dan zeg ik na een tijd van zo. En nu gaan we het zeggen in 2 zinnen. En dan probeer ik ze daar mee te nemen. Maar ook, misschien dat niet. Ja. En ik denk dat daar mijn kracht zit. Ja. Om die verbinding te maken. En ook om goed te kunnen uitzoomen. Ja. Dat je er echt boven zweeft. Het is heel grappig en ook wel herkenbaar, want we zijn nu bezig met de productie van het 3e seizoen van De Wereld in Limburg, televisiereeks. En het grappige daar is dat er heel veel mensen zijn die heel veel inhoudelijke kennis hebben,
Maar dat er vanuit de producenten, van het werk zelf, vaak gezegd wordt, ja, maar wat was nu eigenlijk een spanningsboog? Ja. Wat is een beetje het verhaal waarin dat we, en dat heb je natuurlijk, een veel langere spanningsboog natuurlijk in een museum, dat is voor jou ook heel erg van tel. Wat is nu het verhaal, wat is het narratief? Ja. Want anders komen mensen een beetje buiten met wat je daarnet zei, het gevoel, ja, ik heb al allerlei eilandjes van collecties gezien, maar waar ging het nu eigenlijk over? Precies. Ja. Ja, en dat moet steeds de hoofdvraag zijn. Maar wat willen we nou dat iemand, het is in een zaal geweest, die loopt naar buiten, wat blijft bij? Daar zijn we mee bezig. En ook gewoon leren van het verleden. Dus het NAM heeft ook een groot archief met allemaal foto's van voorgaande tentoonstellingen. Die gaan echt way back when terug. Die afkorting even voor de luisteraars. Nederlands? Of het niet? NAM? Nationaal? Die ken de afkorting ook niet. Natuurhistorisch Museum. Oké. Ja. Ik dacht dat we over een overkoepelend orgaan... Want dat zijn zoveel woorden achter elkaar. Ik moet ze zo vaak zeggen, dus ik zeg het. Dat snap ik. Natuurhistorisch Museum. Ja, ik had de connectie niet meteen gelijk. Nee, het is inderdaad, zoals je zegt, ik weet nog in het gesprek dat ik toen met Wim heb gehad, dat is ook alweer een aantal jaren geleden zelfs, dat ik ook bij hem een beetje probeerde te polsen van, goh, is het niet een klein beetje schizofreen om verantwoordelijk te zijn voor zodanig veel verschillende groepen daaronder. Hè? Want vanuit de gemeente is waarschijnlijk ooit de beslissing gemaakt van we gaan het allemaal samenvoegen. Ja. Mooi, prachtig, leuk om op je cv te zetten, maar op het moment dat je dan toen bent, kan ik me voorstellen, word je heel veel verschillende belangen en verschillende kanten opgetrokken. Ja, dat klopt. Is best pittig. Is pittig, maar het is ook wel heel bijzonder. Het Natuurhistorisch Museum heeft een enorme historie. Ja. Dat merk je ook bij de Maastrichtenaren. Dat is ook heel veel nostalgie. Je merkt dat van generatie op generatie wordt doorgegeven. Ik heb daar ook met mijn opa gestaan bij de Mosasaurus. En tot mijn opa al briesend begon te vertellen, de Fransen hebben hem meegenomen. Ja. Ooit komt hij terug. Dus ja, dat leeft heel erg. En het Maastricht Museum, dat is uit het niets ontstaan. Dus daar moet dat nog heel erg groeien. Ja. Wat dat betreft is die combinatie, je kunt het schizofreen noemen, maar je kunt ook zeggen, want het is ook wel heel mooi. Want het ene kan van het andere leren. Ja. En ook de teams kunnen op die manier veel beter samenwerken en van elkaar leren. Dus ja, het is soms blijft het een spagaat en pittig, maar soms zit het ook wel heel kort op elkaar. Ja, want het ene is een soort van legacy, nalatenschap museum, dat diverse generaties hebben meegemaakt, totdat dit eigenlijk embryonaal is ontstaan en een dit nieuw is echt kind, een baby. Dat eruit komt. Dat zorgt er waarschijnlijk ook voor dat je een ander type bezoeker hebt. Ja, zeker. Ja, het Natuurhistorisch Museum is echt een familiemuseum. En dat is ook wel een unieke positie in Maastricht. Ik denk ook wel dat we echt het familiemuseum zijn van Maastricht. Ja. En hier in het Maastricht Museum trekken we vooral 50-plussers, echt op senioren gericht. En ik denk dat dat ook wel een goed startpunt is. Maar van daaruit kunnen we alleen maar groeien. Ja, en als het over groei gaat, want natuurlijk er zijn diverse erfgoedverenigingen, heemkundeverenigingen die heel veel aan het nadenken zijn over hoe kunnen we verjongen, hoe kunnen we een breder publiek aanspreken. Maar ik denk dat er al heel veel winst te halen is in alleen al binnen die doelgroepen die je al bereikt, ook al meer mensen te bereiken. Want heemkundekringen zitten daar vaak mee met hun handen in het haar. En dan denk je, ja, maar de kans dat hier een 20er gaat komen opdagen om dat te doen, iemand die nog vol in het leven alles moet waarmaken, dan heb je minder retrospectie en ook introspectie dan iemand die naar pensioen uitkijkt en begint na te denken van, goh, of de kleinkinderen zijn net geboren. En dan, en dat kan ook uitmonden in een soort forcering. Dat je eigenlijk helemaal je eigen identiteit gaat bypassen om maar die 20er binnen te halen. En op dezelfde manier naar de muziekgieterij, dan kan je ook zeggen, goh, hier komen niet heel veel 70-plussers, omdat er bepaalde muziek gedraaid wordt. En dat is ook helemaal prima. Ja. Nee, dat proberen we ook wel echt wel in het oog te houden. Een voorbeeld is misschien een tentoonstelling die we hier in het Maastricht Museum hebben gehad over Maastrichtse schilderkunst. Dat was in de tentoonstellingsvleugel. Ze hebben een open depotopstelling gemaakt van een collectie die nog geïnventariseerd moest worden, een particuliere collectie. Dus het was niet een standaard kunsttentoonstelling met mooie spotjes. Nee, het was echt rekken met schilderijen en een conservator op zaal die aan het inventariseren was. Ook daar kwamen veel senioren op af. Maar omdat we het echt hadden toegespitst op Maastrichtse schilderkunst en ook in de publiciteit daar nadruk op hadden gelegd, merkten we dat we dus mensen gingen binnenhalen die dus nog nooit in een museum waren geweest. Okay. Maar dus nog nooit. Ja. Maar dus wel echt Maastrichtenaren. Ja.
En dan zit je in diezelfde groep, wat jij net zegt. Maar dan heb je toch weer winst. Een breder bereik binnen die, betere saturatie binnen die groep. Ja. Dat is interessant, hè? Want dus de manier waarop je iets presenteert, letterlijk in de zaal en misschien ook in communicatie naar de buitenwereld toe, zorgt ervoor dat er een ander type persoon op inhaakt. En zegt van, nu is het voor mij, klinkt het als een interessant verhaal, waarop ik wil aansluiten. En dan is ook de taal heel erg belangrijk. Hè? Dat doen we hier in het Maastricht Museum, hebben we een audiotour in de Maastricht. Ja. Dat kan echt niet anders. En we hebben natuurlijk ook in die tentoonstelling hebben we daar extra op ingehaakt. Ja. Dus dat ook op zaal met de conservator kon in de Maastrichts worden gesproken. Oh ja, geweldig. Dat was drempelverlagend. Ja. We hebben toen ook schat- en schijndagen georganiseerd. Gratis, dat mensen met een schilderij van thuis konden komen. Tussenkunst en kitsch-achtige setup. Maar dan waren wij geïnteresseerd in hun verhalen. Ja. En wij gaven advies van hoe ga je met schilderijen om? Kun je het beste ophangen? Niet gericht op de waarde. Wij hadden echt superveel interesse in die verhalen. Dat gaat nu uitmonden in een nieuwe tentoonstelling eind dit jaar, waarin die verhalen weer een plekje krijgen in de tentoonstelling. Ja. En zo probeer je binnen die doelgroep wat we al binnenhalen, probeer je toch weer... Ja, een binding met die gemeenschap te krijgen. Ja. En dan daarmee forceer je niet, want dat is juist in de categorie waar we willen zitten, die verhalen ophalen, maar ook gebruiken. En je geeft ook iets terug. Hè? Het is niet alleen maar een soort van verhaal, briefbus waar je zegt, geef ons een verhaal, we gaan er iets mee doen. Je geeft op het moment dat contact. Ze kunnen het kunstwerk tonen, ze hebben het contact met iemand die er hopelijk iets vanaf weet. Dan krijgen ze meteen iets terug. Ze hoeven daar zelfs niet voor te wachten tot het project is afgerond. Nee, en wij beschouwen de mensen ook als experts. Want zij kennen het verhaal en ze kennen het hele geschiedenis van het schilderij en wij niet. Ja. En op die manier willen we ze ook presenteren in de tentoonstelling. Ja. En die presentatie is dan ook in het dialect of deels? Deels, want we willen natuurlijk ook de mensen van buiten Maastricht of mensen die geen Maastricht spreken ook kunnen benaderen. Dus alles is altijd in het Nederlands en het Engels. En waar we dat gepast vinden, ook in het Maastrichts. Ja, komt dat Maastrichts dialect erin. Wat zijn nu de grote toekomststappen voor het Natuurhistorisch Museum? Want het enige wat ik ervan mee heb is grootschalige renovatie, meerdere miljoenen. En voor de rest weet ik eigenlijk niet echt wat er allemaal gaat gebeuren. Nou, ik ga even de stappen in een nutshell voor je. Daar ben je heel goed in, want daar heb je genoeg werkervaring mee. Dit jaar is wat ik zeg, de depots leeghalen. Eind van dit jaar, dus we gaan helemaal tot en met 31 december blijven we open. Ja. Dan gaan we sluiten. We doen dat natuurlijk wel met de Big Bang, dus dat is ook nog een publieksactie. Om mensen echt wel ook mee te nemen in de reis die we gaan maken als we dicht gaan. Maar dan sluiten we ook echt. Dat betekent begin 2027 dat we de vaste collectie eruit gaan halen. En dan gaat in 2027 gaan ze beginnen aan de binnenkant van het gebouw. Dat betekent niet dat we gaan slopen of zoiets dergelijks. Want het is natuurlijk voor een deel Rijksmonument, een deel niet. En een deel wat niet Rijksmonument is, daar gaan we vooral intern... muurtjes die in de loop van de tijd zijn ontstaan, waardoor allerlei kleine hokjes, dat zijn die doosjes waar ik het net over had, hè? Een doosje en een doosje, die gaan we daar weghalen. En dan staat er meer ruimte. Dat is echt heel veel winst. Daar zitten we nu samen met een architect. Die is al door de hele aanbestedingsprocedure. We hebben een interieurarchitect, die is ook al door de procedure. En dan komt er nog een content designer, daar zijn we nu nog mee bezig. Dus dan zijn we eigenlijk een team aan het creëren die het inhoudelijke team helpt om hoe ga je dat nou vormgeven, waar, land, wat. Dus dat start volgend jaar. Dat betekent dat de collecties extern zijn in een tijdelijk extern depot. Uiteindelijk willen we die hier in Santer Ceramiek beneden in de depots voor een deel laten landen. En voor een deel op de 4e etage. Dan gaan we dit jaar, hopelijk dit jaar, een open depot realiseren. Dus voornamelijk paleo-collectie, maar misschien ook delen van de bio-collectie van het NAM. Om de universiteit ook kans te bieden om met studenten de onderzoeken die ze doen aan de collectie, om dat voor te zetten. Oh ja. En dat blijft ook hier in Santer Ceramiek. Dus dat is niet tijdelijk, dat blijft permanent. Maar dan moet de ruimte wel worden aangepast. Dat kan niet onder de huidige omstandigheden, neem ik aan. Nee, daar moeten we natuurlijk ruimtes voor creëren. Het fijne is dat we in het gebouw zitten van Jo Koenig. zijn net weinig muren, dus dat is open ruimte. Maar daar gaan we dus eigenlijk een depot achter glas gaan we daar creëren. Waar je dus ook in samenwerking met de bibliotheek ook maatwerk, leeszaal...
kunt gaan creëren. Mooi. Dus dat ontstaat. Ja. Dan een deel beneden in depots. Dus dat betekent ook, voor als het museum weer open gaat, hopelijk 2028, dat daar de depots niet meer terugkomen. Oké. En dan hebben we permanente ruimtewinst. Want onze doelgroep is het stadgezin. Dus, de kinderen, de papa's en mama's en de opa's en oma's. Maar ook de scholen. Daar hadden we eigenlijk te weinig ruimte voor, want daar hadden we eigenlijk continu een wachtlijst. Ja, het was een redelijk krappe, herinner ik mij van krap. toen ik met de kinderen geweest ben. Ja, en we willen dus nu eigenlijk die educatieruimtes verdubbelen. Waardoor we meer scholen binnen kunnen krijgen. En dat kan omdat we de depots niet meer terug laten komen. Ja. En dat betekent ook dat we meer vaste collectie gaan tonen op zaal. Oké. Ja, dus echt met het idee om ook voor educatieve doeleinden de functie van het museum structureel echt uit te breiden. Ja. Of is er ook veel meer ruimte naast die educatieve ruimtes voor meer collecties nog te tonen? We gaan het zo doen dat we permanente educatieruimtes gaan creëren. We gaan de museumzalen inrichten met vaste collectie, maar daar binnenin, want de volgende vraag gaat zijn, hoe zit het met tijdelijke tentoonstellingen? Daar hebben we iets op gevonden. Oké. We willen in die vaste collectie eigenlijk, wij noemen het podia, maar dat is misschien een beetje een verwarrende term. Mm-hmm. We willen daar units creëren waar onze partners kunnen landen met een tentoonstelling, met een onderzoek, dat kan van alles zijn. Een museum heeft heel veel partners. Denk aan het Natuurhistorisch Genootschap, dat is de partner waar het ooit mee is begonnen. Ja. Maar ook Natuurmonumenten, Limburgs Landschap, noem ze maar allemaal op, CNME. Die doen allemaal superveel onderzoek. Deels gekoppeld aan het museum, deels ook niet, maar wel heel interessant voor het museum, waarvan een koppeling kan plaatsvinden. Ja. Daar zitten we nu samen mee, om met die partners eigenlijk invulling te geven aan die units. En we zijn bij Podia terechtgekomen, omdat het hoeft geen vaste vorm te hebben, het hoeft geen vitrine te zijn. Het kan ook een discussieavond zijn, het kan een lezing zijn. Maar je hebt er wel de ruimte voor om het flexibel aan te vliegen. Het kan ook met een kunstenaar samen zijn. En het kan op verschillende plekken in het museum. Dus het is niet een stringente, vaste formulevorm. Zodat het museum toch veel meer een plek wordt waar niet alleen statisch dingen getoond worden, maar ook de ruimte is en de flexibiliteit is, zelfs als er iets in de media relevant is, redelijk snel erop in te kunnen spelen. Ja, precies. En echt participatief met die partners. Ja. Mooi. Dat je echt een dialoog kan creëren. Ja. Maar dat betekent wel dat de komende periode de aandacht, of jouw aandacht, iets meer naar het Natuurhistorisch Museum wordt getrokken en iets minder naar het Maastricht Museum. Daar kan je niks aan doen. Dat is nu eenmaal zo. Eén persoon kan je maar het is één teugel iets laten vieren. Zo gaat het. Ja. En heb je wel het idee dat nu alles op een rail staat om eventjes de voet van de gas af te halen voor het Maastricht Museum? Nee. Het is het liefst. Zou je jezelf willen toeleggen op één van de twee liever en het advies geven van misschien moet er op termijn nagedacht worden over echt iemand die zich volledig op het Natuurhistorisch Museum kan richten? Ja, dat is iets waar ik best wel veel over nadenk. Want dat hebben we net al gezegd, eigenlijk is alles steeds een experiment. Hè? En keuzes die gemaakt zijn. Maar ook omdat je het hebt over het feit dat uitgebreid wordt, dus er gaat ook meer vraag komen en meer activiteit. Nee, dat klopt, maar we zijn ook steeds aan het kijken naar onze organisatie. Hè? Het is van oudsher is op een bepaalde manier gegroeid en conservatoren zijn op een bepaalde manier gegroeid. Maar dat betekent niet dat dat altijd zo hoeft te blijven. Mm-hmm. En je merkt nu ook in het team dat dat team ook zich anders gaat ontwikkelen, samen met de teammanager. En betekent ook dat waar ik hier eerst in het Maastricht Museum heel dicht op de tentoonstellingen zat, waar ik mee zitten inrichten, schroeven aangedraaid, alles. Ja. Dan kan ik iets meer een stap terug zetten om die stap vooruit weer bij het NAM te zetten. En dat gaat denk ik steeds de beweging zijn. Vind je dat even leuk als het zelf in elkaar steken? En ik vraag het vooral omdat ik mis heel erg de periode waarin ik, en dat is al jaren terug, als PhD-student niks anders kon doen dan onderzoek. Mm-hmm. Achteraf gezien vind ik het nog geweldiger dat ik dat heb kunnen doen, maar ik mis het ook wel heel erg, omdat je heel veel andere verantwoordelijkheden krijgt die ook leuk zijn om te doen. Maar ergens met de voeten in de klei, met de handen in de aarde heeft toch een... Ja, dat is toch heel leuk om te doen en soms wat moeilijk om afscheid van te nemen. Klopt, maar als ik heel eerlijk ben, heb ik wel de kans om eigenlijk alles te kunnen doen.
Dus als er een onderzoek plaatsvindt naar een of ander object, kan ik daar toch in meekijken. Of als er iets moet gebeuren in het veld, ik kan wel mee. Ik hoef niet mee, maar ik kan wel mee. Ja. En dat is vaak ook keuzes die ik moet maken. En dat vind ik de ene keer heel moeilijk en de andere keer niet. Oké. Maar je zou kunnen kiezen voor 2 functies. Hè? Mijn functie ook in het NAM. Dat kan. Maar ja, ik zou niet willen kiezen voor 1 van de 2. Ik vind het juist dat ik bij beide een overview heb en ervaring die ik hier heb opgedaan kan ik gebruiken in het NAM. Ja. Dat vind ik juist wel een interessante overal. Soms frustreert het ook heel erg. Maar... Wat zou je aanbeveling zijn als je uiteindelijk, iedereen moet met pensioen, als dat uiteindelijk voor jou aan de orde is, zou je dan wel de aanbeveling geven? Want je hebt natuurlijk het verhaal mee van het Maastricht Museum Start-up, de grote renovatie en terecht zeg je, ik neem de ervaring van de ene mee naar de andere. Dat zal voor een opvolger of opvolgster niet noodzakelijk het geval zijn, hè, omdat ze vaak van buiten afkomen. Zou je dan wel een toekomst zien waarin met een verdere uitbouw ook van het Natuurhistorisch Museum en misschien ook nog verdere ambities voor het Maastricht Museum, dat het na verloop van tijd toch aan de orde is? Ja. Want ik blijf me erover verbazen, en ik bedoel het met alle respect. Mm-hmm. Het is al een dagtaak om gewoon 1 museum te runnen. Laat staan 2, waarvan 1 nog in een opslagfase en de andere in een renovatiefase. Ja. Ik vind dat heel moeilijk voor mij, nu ik kom uit een andere wereld, om voor te stellen dat dat voor iedereen te managen is. En dat een persoon die jou uiteindelijk zal opvolgen, dat op dezelfde manier zal kunnen doen. En instinctief denk ik dan, als er budgetten zouden vrijgemaakt worden binnen de gemeente, ik zou zeggen van, goh jongens, kijk wel naar een iets wat uitbreiding in plaats van 1 FTE, dat het misschien toch 1,5 FTE want het is toch moeilijk. Ik kan me niet voorstellen, en ik weet dat ik erover bezig blijf hoor, maar dit is toch enorm moeilijk. Die 2 werelden en die 2 uitdagingen. Ja, het is ook heel erg moeilijk. Maar ik ben hier ook niet gekomen voor een makkelijke job. Nee, dat snap ik. Die keuze zou je kunnen maken. Kijk, als je ervoor kiest, dan moet er een aparte positie ook in het NAM komen. Dan knip je ook wel een bepaalde navelstreng door. Tuurlijk. En ik vind eilandvorming ook altijd wel een gevaar. Ja. En je merkt juist nu een nieuwe wind door het NAM blaast, van de participatieve tot ook die partners veel enthousiaster zijn. Ja. En ook van een eilandje afkomen en er allerlei bruggetjes ontstaan. Ik zou het jammer vinden als dat verdwijnt, of in ieder geval voor een deel wordt afgebroken. Want ik denk juist door die bruggen te bouwen, word je veel sterker. En sta je ook in de actualiteit. En kun je ook een breder publiek benaderen en sneller inspelen. En ik denk dat dat echt een kracht is van onze organisatie nu. Het geeft ook de mensen die nu op conservatoren zijn, die krijgen ook langzaam een ander soort functie. Hè? Waar je eerst alleen onderzoek, collectie, registreren. De conservatoren zitten ook echt in de tentoonstelling met de partners, met vrijwilligers. Ja, wat wil het publiek nu eigenlijk van een verhaal? En in plaats van het verhaal komt vanuit de conservator. Nee, in plaats van dat je alleen maar gaat zenden, ga je ook veel meer ophalen. En veel met dit dialoog. De conservator moet het ook ophalen bij het publiek, bij de partners. En samen tot het verhaal komen. Dat is een ander soort functie. Ja, en ik denk dat je die bij het Natuurhistorisch Museum natuurlijk heel duidelijk kan schetsen, omdat het al zo lang bestaat. Dat je daar heel duidelijk ziet wat de evoluties zijn van voorgangers en hoe ze dat aanvliegen. Ik denk altijd, en dat is mooi dat we dat doen, maar dat zie ik als algemene tendens binnen de erfgoedwereld. Telkens als je een uurtje vrij hebt, dan weet je het altijd weer te vullen met een ander initiatief of een verdere ontplooiing. En dat blijkt, hoe meer ik met mensen in de erfgoedsector babbel, het gaat nooit rustig zijn. En daar zorgen we dan zelf ook wel voor, want je zou op je lauweren kunnen rusten zeggen van, en vaak hebben mensen daar een verkeerd beeld van, denken, maar zo'n museum, eens dat het er staat, staat het er, en dan om de zoveel moeten ze dus iets nieuws ontwikkelen en voor de rest liggen ze een beetje met de voeten hoog op hun bureau. En dat is niet zo, en niet alleen is dat niet zo, je merkt ook heel goed, in verschillende geledingen, niet alleen musea, maar iedereen binnen die erfgoedwereld heeft zodanig intrinsieke interesse en motivatie, dat iedereen echt druk is. Echt druk.
Ja. En dat vind ik vaak een vertekend beeld dat mensen hebben van buitenaf. Ik merk dat zelf, we werken in een archief, je kan je niks stoffiger voorbeelden. En dat is het absoluut niet. Nee. Dus waarom doe je het jezelf aan, is eigenlijk uiteindelijk de vraag. Ja, nou ja, mijn hart klopt voor erfgoed. Maar vooral om het bij de mensen te brengen, maar om mijn enthousiasme bij de ander te krijgen. En ze mee te nemen in die wereld. Dat vind ik het gaafste wat er bestaat. En dat deed ik eerst voor de klas en kon ik niet blijer zijn als een leerling uiteindelijk een kaartje schreef naar New York. Van, ik ben in de Guggenheim Museum geweest. Had hij nooit gedacht, hè? Maar ik heb het wel gedaan. Hetzelfde geldt als je hier bent en je hoort van iemand, wat ik net zei, van die Maastrichtse schilderkunst. Dan je bent nog nooit in een museum geweest, maar hij bent niet geweest. Nou, dat vind ik dan heel bijzonder. Dan hebben we iets bereikt. En dan hebben we impact gemaakt. Ja. En ik denk dat het voor mij daarom draait. En waarom mijn agenda zo vol is. En ik doe het ook zelf. Hè. Ik maak mezelf ook druk. Maar dat is denk ik wel mijn doel en waarom ik het doe. Ik wil impact maken. Ja. Het kan heel veel voor mensen betekenen. Het is niet alleen maar geschiedenis. Het is niet alleen maar behoud. Maar je kunt hier geïnspireerd raken. Je kunt je hier goed voelen. Je kunt hier iets ontdekken wat je misschien nog helemaal niet wist. En waar je iets mee verder wilt. Dat geldt voor het NAM. Het kan een luikje opengaan waardoor je denkt van shit, had ik nooit van mezelf gedacht. Ja. Maar ik vind het bijzonder. Of ik wil hier verder mee. Of ik ga iemand iets vragen. Die trigger, dat vind ik gaaf. Ja. Als we dat kunnen bereiken. Ja. Je ziet het ook aan het feit dat heel veel mensen die uit onze sector een beetje komen. Op het moment dat ze stoppen met hun actieve werk, gaan ze vaak nog heel lang door als vrijwilligers. Dat kruipt erin op een bepaalde manier en dat laat je dan ook gewoon niet meer los. Ik vind dat heel lovenswaardig. Ik doe het graag. Ja, Astrid, hartelijk dank voor dit gesprek. Ik hoop dat mensen de tijd nemen om het Maastricht Museum te ontdekken als ze dat nog niet hebben gedaan. En om heel eventjes door te bijten tot het Natuurhistorisch Museum terug open gaat. Om het dan in alle rust te gaan verkennen. Ja, ze zijn van harte welkom. Dank je wel. Graag gedaan.